Hoe vaak helemaal net op dat ding blazen? Oh jongen, hoor op. Heel vaak. Ja, echt weer. En dan is een heel probleem zeggen van, oh, dan ga je bereiken weer omheen. En ja, de grapjes krijgt altijd. En meestal die dan, ik begin te toeteren, als je dan ook nog op. Ja, maar het helpt wel, want de meesten komen wel. En die vrouw moest ik in. Vrouw Witsma? Ja. Wat een boom maakt erin, jong. Wat even de molen gaan. Verkeer je ook vast blom? Ja, je het al. Nee hè, dat is al van je zendwoord. Dat is toch prachtig, hè? Mooie bosje van een neesje kregen. Ja, dat is geweldig. Zo gaat het eigenlijk de hele week al. De vrouw had zuiver te min vaasjes om ze erin. Oh, weblom, zei ze. Ja, ze vindt het prachtig, hè? Ja, hij is er wel. Was er net doorgaan. Zo, kom verder. Witsma, Ja. vroeg maar. We waren met de open. We komen met z'n tweeën vandaag. Historische dag. Historische dag. Ja, misschien wel, ja. Ja. Hartelijk dank. Ja, u ook. Voor de goede dienst. 20 jaar lang. Dit was fantastisch. Ja. Man, Ja. nou riep je hem juist te jaren. Hoe ging je hem dat gewoon bij? Nee, we die net de jaren. Oh, ik zie hem toch echt bij nou, hè? Ja, oh ja, voor Nou, we zijn nou even de jaren, maar nee, normaal dan riet hij in de moehaas en de horen midjes. En dat doen we dan om een week, om en om. Ging je het missen? Ja, de contact met al die mensen wel, denk ik. Ja, dat je echt zoiets had van, goh, dan had je al een beetje een baan mee gebouwd, ik wel, al die jaren. Maar we zien altijd als het laatste jaar nou de eerste in de winterzone. Kjeld en Gledderdiek en Karen die het net al te best meer is. Nou, dat weer op blijven horen, zo van, nou, het hoeft voor mij niet meer. Nou, en dat besluit hebben we dus vorig jaar om en ophouden. En dan mag ik net in het zwarte gat vallen, zijn ze, maar wat dat voorstellen mag, dat weet ik net. Ik ga mijn ballen. Die bloemen, die krijg je zelf, die blijven lezen. Daar, mooi bosje. Klik. Zet eens jij op hier het jerris. Oh, wel iets maar. Geniet van het leven? We genieten van het leven. Jo, hè? Ja, zeker. Even tennisje en zo. Absoluut. Mooi. Ontzettend. Donut.